Watersporters worden deze zomer vaker aangesproken op een vaargedrag wat voor gevaarlijke situaties kan zorgen. Van de week hadden wij een kruisertje en die stak vlak voor een tanker, beroepsvaart, stak die over. En er zat misschien nog maar 15 meter tussen. En verder in deze Zeeland nu vandaag. Connection versobert de dienstregeling. En Goesenaren zitten weer in de stank. Goedenavond. Met dit mooie weer is het druk op het water met beroepsvaart en recreatievaart. En die drukte zorgt regelmatig voor ergernissen en gevaarlijke situaties op het water, omdat niet iedereen de vaarregels kent. Rijkswaterstaat is nu een campagne gestart waarbij ze watersporters vaker aanspreken op het naleven van de regels. Goedendag meneer. Mijn naam is Roos Meels, Rijkswaterstaat. Haben Sie eine Fahrbeweis und eine Registratiebeweise? Hoe vaak controleren jullie nou hier zo op de recreatievaart? Best wel regelmatig. Het is ook net, valt een scheepje op, doet hij iets raars, een rare manoeuvre, vaart hij te snel. Maar over het algemeen best wel regelmatig. Alles is in orde, ja. Waar letten jullie dan op? Bij de kleine speedbootjes, net als daarnet, letten we op het dodemanskoord. Of ze een brandblusser hebben, reddingsvestjes en of het vaarbewijs er is en of het registratiebewijs er is. Ja, want is het ook nodig, die controle? Ja, het is op zich wel nodig, ja zeker. Ja, het is toch, ze varen heel snel en dan met een vaarbewijs, dan weet je gewoon over het algemeen moet gewoon alles in orde zijn. Wens ik u nog een hele fijne dag. Ja? Oké, dankjewel. Tot ziens. Tussen recreanten onderling is er nog wel eens irritatie. Je hebt er altijd mensen bij zitten die toch met een hoge golfslag voorbij mensen die lekker voor anker liggen of die afgemeerd liggen. Ja, dat is niet leuk als er iemand dan met hoge golven voorbij komt varen. Die mensen zijn er wel geërgerd inderdaad. Het gaat ook wel eens bijna mis. In combinatie met de beroepsvaart bijvoorbeeld. Van de week hadden wij een kruisertje en die stak vlak voor een tanker, beroepsvaart, stak die over. En er zat misschien nog maar 15 meter tussen. Ja, dan ga je naar zo'n man toe en dan vraag je, vaart u vaker tussen de beroepsvaart? Bent u er bewust van dat zo'n schip een hele grote dode hoek hebt? Die kan jou niet altijd zien. Het gaat ook 9 van de 10 keer goed, maar je kan altijd door technische storingen, kan het altijd gebeuren dat je motor uitvalt. En daar moet je altijd wel rekening mee houden. Het is dus de bedoeling dat het veiliger wordt op de vaarwegen, met name voor de recreanten. Daarom heeft Rijkswaterstaat met deze campagne ook 5 tips opgesteld. Houd rekening met de dode hoek van de beroepsvaart. Zorg dat je rondom goed zicht hebt, dat je altijd ziet wat er om je heen gebeurt. Ken de vaarregels en bereid je reis goed voor. Veiligheid op het water, daar draait het dus allemaal om in deze campagne van Rijkswaterstaat. Zowel voor de beroepsvaart, maar met name voor de recreatievaart. En wordt u een keer aangesproken? Ze doen het niet om u te pesten, ze doen het om u te helpen en te zorgen dat u zich bewust bent van het gevaar. We willen eigenlijk gewoon dat iedereen op het water een fijne dag heeft. En de beroepsvaart doet het voor hun werk. Die moeten gewoon goed hun werk kunnen doen. En de mensen die aan het recreëren zijn, die willen we gewoon dat echt iedereen een leuke dag heeft om te recreëren. Voor het tweede jaar op rij zitten omwonenden van de Vesten in Goes in de stank. Want net als vorig jaar gaan daar veel vissen dood. Lag het vorig jaar aan de warmte, gaat het nu mogelijk om een virus. Hier mag niet meer gevist worden. De visvereniging EGAV in Goes heeft dat aan de leden laten weten en bordjes opgehangen. Als je even in de Oostvest kijkt, zie je al vrij snel dode karpers. Maar ook karpers die op sterven na dood zijn. En dat veroorzaakt overlast voor omwonenden. Gistermiddag om 5:00. Toen stond ik hier met Jarno. En die zei toch, wat stinkt het toch? De vereniging denkt dat het dit jaar komt door een karpervirus. Foto's van de dode vissen zijn nu opgestuurd naar de Universiteit van Wageningen voor onderzoek. Ondertussen zitten inwoners nog altijd met de stank. Ik roep de gemeente op om hier wat aan te doen. Vooral de stankoverlast en ook dode dieren op te ruimen. Die dode vissen die daar liggen, nou dat is vies. Wat zou er volgens u moeten gebeuren? Zet hier ook maar de fontein neer. Toch? Dat er wat meer reuring in het water komt. En dat gaat volgens u dan ook de stank tegen? Denk het wel. Denk het wel, omdat bij de Stenen Brun niet stinkt. En daar staat ook een fontein? En daar is een fontein, ja. Voorlopig is de oproep om hier even geen vis meer aan de haak te slaan en zo de verspreiding van het virus te voorkomen. Vanwege hoog ziekteverzuim en een groot personeelstekort past Connection vanaf zondag de dienstregeling aan. In de praktijk heeft dit vooral gevolgen voor de weekenddienstregeling.
Volgens de busmaatschappij zijn er vooral bussen geschrapt op tijdstippen dat er weinig gebruik van wordt gemaakt. Als alternatief wordt er een haltetaxi ingezet. Met de versobering wil Connection meer zekerheid bieden en voorkomen dat er op het laatste moment ritten worden geschrapt als gevolg van personeelsuitval. Het negatieve zwemadvies voor het strand van Groede is ingetrokken. Vrijdag werd de waarschuwing gegeven omdat er onder meer verhoogde concentraties van de E. coli-bacterie waren gevonden in het water. En dat kan nadelige gevolgen hebben voor mensen met een slechte gezondheid. Na een nieuwe meting gisteren werden de verhoogde concentraties niet meer gemeten en is het negatieve zwemadvies ingetrokken. En minicampings in de gemeente Veere mogen nog wel semi-permanente bebouwing plaatsen op een terrein, maar het niet verhuren. Dat heeft de gemeenteraad van Veere besloten, die speciaal hiervoor terugkwam van vakantie. Reden was een maas in het bestemmingsplan die minicampings de mogelijkheid gaf chalets of tiny houses te bouwen en te verhuren. Iets wat de gemeente juist niet wil om versteding tegen te gaan. Door een verhuurverbod op te leggen denkt de gemeente het tijd te kunnen keren. Het besluit klinkt omslachtig, maar is volgens de wethouder de enige wettelijke mogelijkheid. En straks in deze uitzending het antwoord op de vraag waarom imker Sabrina uit Breskens met een visnet door haar tuin loopt. Maar nu eerst theater bij het grote oranje gebouw van de Covra. De opslag voor radioactief afval in Nieuwdorp. Publiek en spelers zitten daar bij wijze van spreken bovenop het radioactieve afval. En daar is een reden voor. Nachtkant Life is but a Dream is een voorstelling van Niek Kortekaas. Een oude bekende op het Zeeland Nazomerfestival. Hij maakte De Storm van Shakespeare in de Wilhelminapolder, Ship of Troy bij de Stormvloedkering, Trojaanse vrouwen op het voormalige veerplein Kruiningenperkpolder en winterreizen over de Eerste Wereldoorlog in Fort Elleboutsdijk. Nu is hij neergestreken op de plek waar al het nucleair afval van Nederland wordt opgeslagen. Het is de meest beveiligde plek van Nederland eigenlijk met radioactief afvalopslag. Dat hier wordt begraven eigenlijk letterlijk. En onze voorstelling gaat ook over dingen die wat willen we zien en wat willen we niet zien. En wat begraven wij allemaal zelf, wat we ook niet weten, wat we allemaal begraven en waarom we dat doen. Wat we gaan maken is een soort doorgecomponeerde muziektheatervoorstelling. In een soort van show-achtige setting. Maar de content zal daar helemaal tegenin varen. Eigenlijk. Dat is wat je gaat zien. Er gaat op dit moment 90% van onze welvaart gaat over zee. Dus van ijskasten tot computers, tot telefoons, tot wagens, noem maar op, noem maar op. Maar er is ook een hele grote beweging van mensen die over zee gaan op zoek naar betere oorden. En het is ook zo dat je eigenlijk gaandeweg je manier van kijken gaat zetten, gaat aanpassen. Zowel het fysieke kijken als ook het mentale kijken van oké, wat zijn wij, wat doen wij allemaal deze wereld. Dus er is gewoon een beweging aan de gang van 60 miljoen mensen die vanwege klimaat, religie, oorlog, geloof naar betere oorden op zoek gaan. En dat is iets wat gewoon niet te stoppen valt. Ook zijn 6e locatievoorstelling voor het Nazomerfestival is een typische Niek Kortekaas productie. Ik kwam met het verleden bij het Nazomerfestival altijd wel ergens in een oorlogsgebied terecht of in een frictiegebied. En dat is deze keer ook niet anders. Met eigenlijk mijn innerlijke noodzaak om toch over dingen te hebben die we niet willen zien. Zien we wat we zien? Dat is eigenlijk de grote vraag die me bezighoudt. En ook kijken of een publiek, een toeschouwer op een andere manier naar de zaken gaat kijken. Dat is eigenlijk een typische Niek Kortekaas voorstelling. Sinds hij in 2017 voor het eerst werd gespot in Zeeland, vormt de Aziatische hoornaar een gevaar voor de bij. Sabrina uit Breskens houdt nu al 10 jaar bijen en heeft de handen nu vol aan de bestrijding van de invasieve exoot, die haar 200.000 bijen bedreigt. Nou, je ziet gewoon, ze komen aanvliegen, ze plukken een bij als het ware uit de lucht en daar vliegen ze mee weg. Het zijn dan toch onze bijtjes. Sabrina probeert de Aziatische hoornaars nu te vangen, in de hoop dat ze zo het nest kan vinden en weg kan laten halen. En dan moet je hem in een potje zien te krijgen en merken. Hier, zie je hem?
Sabrina wil dat mensen de Aziatische hoornaar sneller leren herkennen en daardoor vaker melden. Want dan kan het insect beter bestreden worden. Dan krijg je in beeld hoe groot het probleem is en dan kun je er gerichtere acties op gaan zetten. Want nu hebben we eigenlijk, overkomt het ons en hebben we eigenlijk nog niet echt een idee hoe groot het probleem echt is. En als je een Aziatische hoornaar ziet, kan je dit melden via waarneming.nl of bij een bijenvereniging. Er was zon en vooral ook meer bewolking dan gisteren. Daardoor was het een wat meer grijze bedoeling vandaag. Het bleef wel droog bij maximaal 23 graden. Morgen zonnig en ook nog zomers warm met 21 graden aan de kust en maximaal 25 verder landinwaarts. Donderdag net zo warm als morgen, maar dan wel met een veranderlijke wind en kans op enkele buien. En de dagen erna koelt het verder af. En tot zover deze Zeeland Nu voor vandaag. Alles is natuurlijk ook nog na te lezen bij ons online. En daar vind je onder meer het verhaal over de schadevergoeding die de Aldi moet betalen aan een bovenbuur van de supermarkt in Terneuzen vanwege geluidsoverlast. En hoe dat precies zit, lees je in de app of op omroepzeeland.nl. Voor nu nog een hele fijne avond en graag tot morgen.